Een prachtige dag wordt, maar de zinnen erbij en dan is het noffelijk waar. In het schaat bleun het vriezen, in de zinnen weer de riep natuurlijk heel gauw voort. Joen en vannacht een temperatuur tussen de plus 1 graden op de eiland, min 2 graden in het zuidoosten van de provincie. Staat er gewoon meer bewolking. Ja, hier en daar misschien nog kans op wat glijdens, want vochtig is het nog altijd wel. En dan de wind, matig en krachtig, onhellend die krachtige wind in het kustgebied uit zuidelijke richting waait. Morgen, een dag met bewolking, een dag met vanuit het westen Rijn of lichte Rijn. Misschien eerst wel even ijzel, dus een waarschuwing van glijdens. Maar dat is maar tijdelijk, want die temperatuur rint op 4 en 6 graden, de hoogste temperatuur op de eiland. En de wind nog altijd in het zuidelijke richting waait. Ik denk eerst nog krachtig rond het in het kust- en watergebied. En later op de dag gaat de wind wat meer om en je houdt hem een beetje meer del. Dan, fruitje, na een toosje maar betiden Rijn en een temperatuur om het bij de 6 of de 7 graden heen. Maar ja, diezelfde temperatuur komt een week zien op Vreed, maar een aantal winterse buien. Winterse buien, maar ik kom ze op hagel en weer te sneeuw. En dan de sneeuw, betiden Rijn of lichte Rijn en nog altijd niks die temperatuur zomaar bij de 6 of de 7 graden heen. Nou ja, het is anti-winters, want ik bedoel, die echte winter is toch wel tegen 4 voet. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.